Welkom iedereen, hier zijn we weer met een nieuwe aflevering van Radio Pirolas. Leuk dat jullie er zijn. We zitten weer, eigenlijk niet helemaal live, semi-live noemen wij dit. Door allerlei praktische omstandigheden trek het je niet aan, maar we gaan toch voor live. Ik heb een hele bijzondere gast vandaag, zoals zo vaak. Hij heeft zelfs mijn stoel geclaimd. We zitten in een totaal nieuwe, andere setting, voor mij zeer onwennig. Maar zijn allerbeste oor zit aan deze kant, dus vandaag zit hier naast mij Rob Oosdam. Hartelijk welkom Rob, Dag, leuk dat je er bent. Ja. En ook Max is helemaal van het steken, want nu alles anders is, zit hij al op schoot. Ja, moet de Max wel vanaf de eerste even naar minuut. die camera En die te is al kijken. niet meer weg te slaan hier, dus ja Rob, dat heb je geweldig gedaan. Ik heb jou een beetje geïntroduceerd met een tekstje op Facebook. En dat gaat vooral over je communicatieskills. En ook dat aureool van, je hebt een bijzondere ervaring in je leven opgedaan, waarvan de gevolgen verstrekkend zijn gebleken en nog steeds aanwezig. En daar gaan we het in de loop van het gesprek ook over hebben. Ja, goed. Maar eigenlijk sta je het meest bekend onder de actieve Limburgers die les van jou hebben gehad of waarmee je samenwerkt of opdrachtgevers van jou, die kennen jou als een communicatieman. Ja, en niet alleen in Limburg, want ik heb toch wel door het hele land gezworven. Maar, en ik weet ook niet, kijk, je moet het ook niet zwaarder maken als het is. Hè. Ik heb natuurlijk in mijn leven, maar goed, ik ben inmiddels bijna 60. Het klinkt fucking oud trouwens. Maar als je, nee, natuurlijk heb je heel veel mensen ontmoet. En je hebt met heel veel mensen gesproken en ik heb ook nog steeds, en dat heb ik nog steeds. Ik leer van heel veel mensen. En misschien heeft dat ook te maken met het feit dat ik een vrij confronterende manier van communiceren heb. Dat ik het liefst eigenlijk altijd over de grens ga, waardoor ik ook weer sneller teruggezet word. Van dit is nog net acceptabel of dit is net niet meer acceptabel. Dus ja, goed, als je actief bent, dan ontmoet je mensen en dan gaat dat rond. Ja, ja. Er is een professor hier in Maastricht geweest, die heeft de culturen onderzocht op hun psychologische kenmerken. En die heeft, iedere cultuur heeft die in 6 kenmerken heeft die dat weergegeven, hè, dus dat daar de cultuur aan verschilt. En het eerste element dat heet power distance. Dus meneer Hofstede die dat heeft ontwikkeld. En power distance, het gaat over het respect hebben voor je meerdere. En je hebt mij in het voorgesprek heb je me verklapt dat je daar ontzettend laag in scoort. Jij zegt die standsverschillen, daar moeten we eigenlijk een beetje vanaf. Ik heb helemaal niks met mensen die zeggen dat ze of senior zijn, of directeur zijn, of CEO. Dus niks op basis van rollen, standen of wat dan ook. Het is wel altijd het spel van, wat weet je, wat kun je, wat kunnen we samen doen? Veelal ook gewoon op basis van een vibe. Als je met iemand geen vibe hebt, ja, dan kom je ook geen meter verder. Ja, ja. Maar je hebt me ook verteld dat in datzelfde gezin waar jij uitkomt, jouw vader degene was die daar veel meer mee had. Dat was iemand die wel hield van de... Die heeft mij daar ook wel in gevormd, of eigenlijk in gestuurd. Ik weet dat, kijk, mijn vader was een echte ambtenaar, vol trots, 44 jaar rijksambtenaar toen hij met pensioen ging. Het was altijd meneer de dokter en meneer de kaplaan en meneer de pastoor en meneer de directeur en dit. En ik dacht, what the fuck man, mensen doen gewoon hun werk. Ja. En dat tijdperk, daar heb ik me toch wel fel tegen afgezet. Ik weet nog goed, dat was best wel een leuke anekdote. Ik werkte toen voor een huis-en-huisblad hier toen de tijd van het Limburgs Dagblad of van de Telegraaf, de Trompetter. Ik werkte in Heerlen, ik werd uitgenodigd bij een of andere receptie toen de tijd van Piet van Zijl, dat was de burgemeester van Heerlen. En dat was zo'n receptie, volgens mij was hij toen net burgemeester geworden of zoiets. En een hele rij voor mij was meneer de burgemeester, ik ben die en die, en meneer de burgemeester. En ik zeg, Piet, ik maar op. En dat was meteen een klik, goed gesprek. Ja, meneer de burgemeester, kom op. Je wordt daar neergezet, je krijgt een salaris, je moet je klus klaren. En dan moet je nog maar bewijzen hè, of je na 6 jaar mag terugkomen. Of je wel als burgervader wordt ervaren door de massa. Ja, dus ik vind dat ook wel, ik zag laatst toevallig ook het woord voorbij komen, hoogwaardigheidsbekleder. En toen dacht ik van, jezus, kom op mensen. Ja. Nou ja, het maakt je tot wie je bent, maar het werkt perfect. Toch? Ja, je krijgt niet... voor mij functioneert het, ja goed, je trekt er mensen mee aan en je stoot er mensen mee af.
Maar ik kan toch niet met de hele wereld uitnodigen op mijn verjaardag. Dus dan kun je beter 5 mensen hebben waar je heel veel mee hebt, dan 50 waar je een beetje mee hebt. Ja. Maar dat is misschien wel de moeite waard om eens even te kijken hoe jij als jongetje functioneerde in dat gezin. Ja. Want we hebben een plaatje van jou waar je op het strand zit. Hier is dat zeer aandoenlijke plaatje. Ja. Dat moet je eens even toelichten, want hier is veel op te zien, zeg je zelf. Ja, nou enerzijds zit ik op het strand van Loosduinen. Een groot gedeelte van mijn familie komt oorspronkelijk uit Scheveningen en uit Den Haag. En we gingen altijd met een tante van mij, die woonde in Loosduinen, dus daar gingen we altijd op vakantie. En het leuke is, en dat ken ik nu, ja, zeg maar bijna 60 jaar later kun je dat gewoon doortrekken, ik speel nog steeds graag in het zand. Ik heb gewoon gemerkt, in het zand kan ik dingen, of het zand, neem het even als omschrijving, het zand. In de speeltuin? Maar in een speeltuin, waar ik gewoon de dingen die je bedenkt, vanuit communicatie, maar ook vanuit allerlei interactieve processen, om die ook te gaan visualiseren. En vroeger deed ik dat met punaises en touwtjes, van waar liggen nou relaties en wat betekent dat dan en wat heb je nou nog meer nodig. Dus eigenlijk zo'n zandbak waar je veilig alles kunt slopen, op kunt bouwen en noem maar op, zonder dat de rest van de organisatie helemaal in puin valt omdat je weer aan de verkeerde knopjes of touwtjes hebt getrokken. Dus dat doe ik nog steeds heel graag. Van de andere kant, het marinepetje, maar ook de zee, is toch wel een mooie koppeling richting alles wat ik in mijn leven aan sport of activiteit heb gedaan, is eigenlijk altijd watergeoriënteerd geweest. Het is wel zo dat mijn oog-handcoördinatie mij niet heeft gemaakt tot een goede zeezeiler of wat dan ook. Daar moet ik ook echt wegblijven. Maar duiksport, waterpolo, wedstrijdzwemmen, tussen stap je even naar handballen. Maar dat is wat ik altijd heb gedaan. Meer de contactsporten, zeg maar, waar het wat robuuster aan toe mag gaan. Ja, het moet in elk geval, het moet wel een sport zijn waar je niet te veel omzichtig met elkaar hoeft om te gaan. Oké. Dus dat jongetje was je. Je was de derde op rij? Ik was de derde op rij, theoretisch de vierde, want ik kwam, mijn moeder had dat of mijn ouders hadden het heel goed gepland. Mijn oudste broer is van 53, toen kwam er eentje in 56. Toen is er een miskraam geweest in 59 en toen kwam ik uiteindelijk in 62. Dus eigenlijk zijn het er 4, maar eentje heeft het net niet gered. Ja. Maar dat betekende wel dat ook mijn hele jeugd, kijk mijn broers waren een stuk ouder, dus die hadden oudere vriendjes. Dus vriendjes van mijn eigen leeftijd weinig, je was altijd met ouderen bezig, je probeerde je ook altijd te manifesteren. Dus ja, dat heeft wel mijn jeugd gekentekend. Ik moet niet zeggen dat ik dan, nee, ik heb geen slechte jeugd gehad, kom op. Gewoon een geweldige jeugd, we hebben veel gelachen. Ik weet nog goed, mijn vader, dat deden we altijd na het eten. Dan hadden we zo'n lange tafel, dan gingen we een rultje. Nou, dat was simpelweg, mijn pa moet je voorstellen. Een goede man was 1,65 meter, dus dat was eigenlijk een ukkepuk. Ik ben 1,78 of 1,79. Maar dan lag ik daar op die tafel en dan werd je daar gekneed en dergelijke. Nou, misschien tegenwoordig mag dat niet meer, hè, want dat zou zomaar verkeerd geïnterpreteerd kunnen worden in ons huidige Puriteinse denken. Maar dat was geweldig. Ik heb qua jeugd ben ik niks tekort gekomen. Ja. Met 2 broers dus en in die zin nog wel stevig aan toe. Een beetje jongenshuishouden. Ja. Kijk, dat heeft je dus gemaakt op wie je bent, mede. Ja, ik denk het wel. Ja. Kijk je uit, ooit heb ik een keer een training gevolgd, ontwikkeling interpersoonlijke competenties, dat was een beetje een keerpunt in mijn leven. Dat was ik geloof 45 of zoiets. En toen heb ik wel gemerkt dat er in die jeugd, doordat mijn vader, dat was iemand die werkte ook heel veel met de voorbeelden, ledigheid is dus duivelsoorkussen, dat soort kreten allemaal. Oh. Nou, het zijn allemaal van die mini-constructen geworden, waardoor ik mij daar feitelijk gewoon van afgezet heb en precies het tegenovergestelde ging doen. Dus hij zei van de overheid, dat is een geweldige baan, dan vond ik het geweldig om te zeggen, ik ga lekker niet bij de overheid werken. Hij was een echte vakbondsman, al sinds jaar en dag, meteen na de Tweede Wereldoorlog. En dus ik ging voor een Amerikaanse verkoopmaatschappij werken. Dat vond ik geweldig. Want iets waar vakbonden allergisch voor zouden zijn. Ja. Zo heb ik sowieso vakbonden niks. Dus de rebel is vroeg in jou ontstaan. Ja. Want je hebt ook weer je hele bijzondere t-shirt aan, zie ik. Fuck up. Ja, fuck up. Sommige mensen, ik zal het toch maar eens een keer duidelijk maken. Fuck up heeft niks te maken met de seksuele handeling waar sommige te oude senioren en bestuurders misschien in de associatie zouden leggen. Fuck up betekent gewoon je hebt het verkloot. Oké. Nou, en ik heb natuurlijk, ik heb in mijn werkzame bestaan, vooral toen ik zelfstandig ondernemer was als ZZP'er,
heb ik de nodige dingen verkloot. Dat betekent dat ik daarom in de situatie ben beland, waar ik nu eerlijk gezegd heel erg gelukkig door ben geworden, want het geeft mij veel meer ruimte en meer mogelijkheden om genieten van dat wat ik heb. In plaats van het normaal te vinden dat er altijd wijn op tafel is of dat er, zoals nu. Ja. Dus, en Fuck Up is eigenlijk een initiatief net zoals TEDx, maar is in Mexico ontstaan door een stel ondernemers die zeiden van ja, we worden eigenlijk moe van iedere keer die inspirerende verhalen van al die super succesvolle Jeff Bezos en noem Steve Jobs verhalen en noem maar op. Ja. Heel veel ondernemers kunnen pas groeien op het moment dat ze de eerste keer of de tweede keer op hun bek zijn gegaan met iets. En dan gaat het erom dat je niet alleen vertelt van oh wat ben ik zielig dat ik op mijn bek ben gegaan, maar waar met name om gaat, is dat je ook deelt en wat heb je daar dan van geleerd? Ja. Want dat is natuurlijk de essentie. Dat zijn de levenslessen. Ja, je kunt, ik heb ook ooit wel eens een keer tegen een vriendin van mij gezegd, ik zeg je moet eens ophouden met pleisters plakken op de knieën van je kinderen voordat ze gevallen zijn. Dat er eerst maar het bloed uitspringen en zet er dan maar een pleister op. Dan weet ze in elk geval, als ik val doet het pijn. Misschien moet ik wat voorzichtiger zijn. Ja. Ja, dat zijn ook levenslessen. Ja. Toch? Dus, dus jij deed mee aan de Fuck Up Nights en hebt daar een presentatie gegeven over jouw lotgevallen. Ja, ik heb toen, wat is zo, jaartallen moet je me even niet vragen, want het is, de afgelopen jaren zijn verschrikkelijk snel gegaan. Maar ik heb toen in elk geval gedeeld, zoals ik als ZZP'er op een gegeven moment door en opportunistisch denken en misschien ook gedegen onderzoek, waardoor ik voor mezelf had kunnen ontdekken dat ik geen ondernemer ben, maar ondernemend ben. Ja. En dat is een verschil, dat is echt een cruciaal verschil. Dat ik daardoor keuzes heb gemaakt die ik beter niet had kunnen maken. En daardoor gewoon in de financiële stress terecht ben gekomen. En daardoor ook geëindigd ben waar ik nu geëindigd ben. Of waar ik ben. Geëindigd ben je in ieder geval niet. Dus, ik ben er niet door. Je zit er nog middenin volgens mij. Maar een van de grote inspiratiebronnen die jij had in de tijd dat je in je communicatievak, laten we maar zeggen, tot hoogtij kwam, voor de begrippen van toen, dat was Eckhart Winsen. Daar moet je me eens even iets over vertellen, voordat we dadelijk even naar een videofragment gaan kijken. Maar ik heb Eckhart ontmoet in 2007, ik geloof 2 of 3 weken voordat hij helaas overleed aan een hartinfarct in zijn huis in Frankrijk. Ik heb Eckhart ontmoet in Austerlitz, in zijn boshut. En ik kende de naam Eckhart Winsen natuurlijk wel, maar ik was toen bezig met een project voor de Rabobank waar het ging over onbemande bankkantoren. Oh ja. Eckhart, naast het feit dat hij hele slimme dingen heeft bedacht rondom zijn bedrijf, naderhand BSO is geworden. Maar Eckhart had op een gegeven moment al jaren eerder een visie rondom communicatie en oogcontact. Ja. En zo ben ik bij hem terechtgekomen en toen heb ik echt, normaal had die man nooit tijd, maar ik heb daar samen met hem, ja, het klinkt misschien een idioot, maar ik heb nog gewoon een eitje en een broodje met hem gegeten tijdens de lunch. Ja. En we hebben toen nog de vervolgafspraak gemaakt voor 3 weken later om dat project samen te gaan oppakken. Daar komen we zo meteen op terug. Het project gaan we zo meteen laten zien. Ja. We gaan eventjes kijken naar die Eckhart, want het is toch een markante figuur, een Nederlander, hè? Ja, echt. We hebben hier een fragmentje van 2, 3 minuten, ik weet niet precies hoe lang, maar we gaan eens even zien wat hij zegt. Ja. Er is een veel effectievere methode, die wordt ook veel vaker toegepast. Dat is de testproef van hoe de laarzen van de baas smaken. Deze is veel effectiever, deze methode. Gewoon zorgen dat je je goed op tijd inlikt bij de juiste personen. En dan krijg je misschien wel eens voor elkaar wat je zou willen. Hier is mijn organisatieschema, zoals ik dat voorstel. U ziet helemaal in het midden ziet u een holding, oftewel het hoofdkantoor, oftewel dat is waar het hart van het bedrijf is. En de rest zijn eenheden die volledig zelfstandig zijn. Waar het om gaat is dat je het bedrijf opsplitst in eenheden die op zichzelf volledig zelfstandig kunnen zijn. Nou, dat is de kern van het organisatieschema zoals ik me dat voorsta. En daar zitten nogal wat voordelen aan en die voordelen die gaan we natuurlijk nu uit de doeken doen. Het betekent wel dat je volledig vertrouwt dat jouw business wordt afgewikkeld door de lokale eenheden. De belangrijkste dingen waar je dan voor moet zorgen als hoofdkantoor, en dat is het enige wat zich in het hoofdkantoor afspeelt, is het zetten van de missie en van de standaard. Jongens, dit is onze business en dat is de standaard waarop wij onze business doen. Het functioneert alleen zoals het in het boek en zoals het in zou moeten als je de lokale eenheid werkelijk
verantwoordelijk maken voor zijn eigen winst. Wij willen te maken hebben met een bedrijf dat werkelijk geïnteresseerd is of jij wel klant bent en of jij wel klant blijft. Ja, hier introduceert deze meneer Winter zijn boek over een soort cellulaire organisatie, waarin je units kunt vermenigvuldigen en daarmee groter kunt groeien zonder dat je dat overzicht kwijtraakt. Ja, en nou moet je zeggen, kijk, dat model dat is niet van hem trouwens, maar hij heeft het wel toegepast bij BSO. Ik moet wel zeggen, toen hij de zaak heeft verlaten, is het model ook meteen weer verabschied. Oh. Maar het leuke is van, en ik merk dat nu ook weer in mijn werk, als je het te groot maakt, dan is iemand de weg kwijt. Want wie is waarmee bezig en noem maar op. Dus als je nou in kleine kernen, maar dat heeft ook te maken als je culturen hebt bijvoorbeeld die volledig self-supporting zijn. Hè, waar je echt met die ruilhandel-economieën hebt. Dan merk je ook, als het te groot wordt, hebben we weer een valuta nodig om de ruilhandel te faciliteren. Ja. En waar hij me met name in getriggerd heeft, is niet alleen zijn manier van denken, maar met name ook zijn manier van leven. Hij heeft jarenlang, hij heeft natuurlijk goed geld verdiend met zijn bedrijven, want hij zat ook in Ben & Jerry's en hij had een leuk bedrijf in Extent. Maar met name gewoon normaal blijven en ook begrijpen dat mensen mensen zijn. Ja. En dat heb ik toen de tijd van hem meegenomen, dat hij ook, en dat vond ik ook het leuke, ik kwam natuurlijk als noob bij hem over de vloer. Maar hij respecteerde mij meteen om mijn ideeën. En dan denk ik van, ja, fuck man, jij snapt hoe het werkt. Ik heb daar zelfs moeite mee. Omdat er dan synergie ontstaat en je elkaar ook op ideeën brengt. Ja. Ja, we gaan nu even naar het mufste filmpje kijken wat ik ergens gevonden heb, wat we ooit hier hebben gepresenteerd. Dat is een introductie bij Rabobank. En daar gaat een van de directeuren, die gaat daar 12, 13 jaar geleden, gaat die dat systeem introduceren. Ja, dus we willen wel eens heel eventjes kijken naar Rabo Vision, een bedrijfsvideo van de Rabo. Maar dat is zo oud als ik weet niet wat. Ja, dat is echt oude leem. Herten beleefde op 5 september een landelijke primeur. Wethouder Tilman Scheurs verrichtte bij de Rabobank de opening van Rabo Vision. Vele woorden moeten vertaald worden in de daden en in de activiteit. En daarvoor moeten we één ding doen. Dat is op een ouderwetse wijze een gordijn aan de kant schuiven. Ja. Rabobank, gefeliciteerd. Volgens directievoorzitter Peter Romperberg de ideale voorziening voor bankkantoren in kleine kernen. En daar denk ik dat Roermond met dat beleid van oudsher een antwoord heeft gevonden op het in stand houden van die kleine kernen, van die kleine bankfilialen, waardoor ook die vitaliteit van die kernen en die dorpen, ja, dat daar een bijdrage aan geleverd wordt. En daar zijn we gewoon echt trots op. Wij vroegen aan de Rabobank-directeur, wat is Rabovision nou eigenlijk precies? Rabovision is een uitbreiding van onze dienstverlening op het terrein van de beeldcommunicatie. Dieperliggende gedachte achter Rabovision is om de vitaliteit in de dorpskernen om die overeind te houden. En als coöperatieve bank om daar een extra bijdrage aan te leveren. Hier was je bij betrokken, geloof ik. Een jaartje of... Het moet in 2007 zijn geweest of zoiets? Nou, nog sterker. Ik had toen een project eerst gedaan voor IBC in de Heineken Musical voor de Rabobank. Toen hebben we de Rabo Meet and Greet toen vlot getrokken. En toen werd ik tijdens die lancering van dat event door Peter Romperberg aangesproken. Ja, jullie hebben dat gedaan en zoiets. Wij willen eigenlijk ook iets innovatiefs. En er was een tijdperk dat de Rabobank ook bezig was allerlei kleinere kantoren te sluiten en noem maar op. Nou, het leuke bij dat verhaal was dat ik eigenlijk vanuit het reguliere klantbedieningsproces, wat verwacht je nou als klant? Ik vind dat leuk. In communicatie, laten we heel eerlijk zijn, jij draait ook al de nodige jaren mee. Wat ze mij ooit eens een keer geleerd hebben, en ik probeer het zoveel mogelijk toe te passen. Als ik iets uitzend naar een groep ontvangers, wil ik altijd wel even checken of ze ook mijn boodschap begrijpen. Mm-hmm. En dus ik ga altijd naar de ontvangende groep toe om te kijken van oké, waar ben je mee bezig, hoe ervaar je dat, noem maar op. Dus we zijn toen dat hele proces van die klanten, zijn we eerst in eerste instantie in kaart gaan brengen van hoe functioneert dat nou allemaal. Nou, toen zijn we gaan kijken wat kunnen we technisch faciliteren. En ja, het volgende traject was welke soort mensen heb je daarbij nodig. En dat was eigenlijk de kern van deze oplossing. Mm-hmm. Als je de juiste mensen hebt, dan kun je heel veel dingen faciliteren. Nou, en
Maar dit was ook het begin van zeg maar mijn nieuwe fase in het leven. Want deze klus was enerzijds voor mij heel erg, financieel heel erg interessant, maar ik haalde er heel veel voldoening uit. Omdat we echt tot op het scherpst van de snede van innovatie konden gaan werken, wat technisch mogelijk was. Ja. Maar wat veel belangrijker was, door mijn vertrouwen richting allerlei opdrachtgevers of noem maar op, en de economische crisis toen net begon, hè, dat praat je over 2008, Ja, 2008. zat daarvoor in, hè, banken gingen allerlei klussen op een gegeven moment stoppen en noem maar op. Ja, toen ontstond een nieuw vacuüm waardoor ik zwaar in de financiële shit terecht ben gekomen. Oké. Maar dus dit ging over een installatie ook vooral, in ieder geval technisch gezien, een soort apparatuur waarbij je elkaar in de ogen kunt kijken tijdens het lange afstandsgesprek. Nou, als je dat ding wat nou in beeld is, dat is de eyecatcher. Dat is dus een ding wat Eckert Winsje jaren eerder heeft laten ontwikkelen en mee heeft ontwikkeld als zijnde een manier van communicatie met oogcontact. Ja. Want wat je steeds ziet, ook met de meest technische systemen, bij een laptop, hè, dan kijk je in het cameraatje, maar je moet het daar kijken. Maar daar kijk je, normaal gesproken. Maar als je in het cameraatje kijkt, maak je zo goed als oogcontact. Het cameraatje zit altijd boven het beeld. Ja. Dus wat we hier hebben gedaan is, aan deze kant hebben we die eyecatchers zijn we gewoon blijven gebruiken, want dat was gewoon de meest makkelijke oplossing. En bijvoorbeeld een ABP gebruikte die dingen toen der tijd sowieso nog en misschien nu nog steeds. Maar we hebben hem in het groot nagebouwd. Want waar het natuurlijk om ging, was dat we in een onbemand bankkantoor bezoekers wel het gevoel wilden geven, enerzijds, iemand ontvangt jou, dus die ziet jou, die neemt jou waar, die neemt je ook waar als klant, die heet je ook welkom als klant. En anderzijds, door het oogcontact, maar dan gaan we een beetje technisch, ze noemen het ook wel perifere waarneming. Als jij kijkt, ik zie jou wel, nu centraal in mijn beeld, maar ik zie ook daaromheen dat er hier nog een deur is en daar staat tuin en daar staat nog een monitor en noem maar op. Ja. En dat is in een normaal gesprek, is dat zo. Terwijl de techniek zegt, nee, moeten we 4K of HD beeldkwaliteit hebben, het moet allemaal loop zijn. Alles scherp. Dat is dus bij oogcommunicatie niet nodig. Maar dan moet je dus nagaan dat je dit dus in 2008 waren jullie hiermee bezig. Ja. We zitten nu werkelijk internationaal allemaal met elkaar op Teams en op Zoom en op Skype en op alle middelen worden toegepast. Ja. En we kijken elkaar nog steeds niet in de ogen. Het is nog niet doorgeëvalueerd in mijn laptop en in de... Nee, maar het is... Kijk, dat heeft natuurlijk te maken met het feit als je... Ja goed, ik heb altijd... Maar dat is natuurlijk omdat ik ook ongeduldig qua brein ben. Want ik vraag me iedere keer, waarom doen we dit nou eigenlijk? Ik heb het wel eens gekscherend genoemd professioneel lui. Waarom ben ik dit werk aan het doen? Wat is het effect? Nou, als er geen effect is, waarom zou ik het dan moeten doen? Ja. En vaak krijg je dan te horen, omdat we het al jaren zo doen. Ja, dan zouden we dan eens proberen op zwart te gaan. Ja, maar dat kun je niet maken. Nee, ik kom in de jaren 80 zat ik in de advertentiewereld. En ja, dan was het gewoon een geintje om tegen adverteerders te zeggen, ja, waarom slaat u niet eens een jaartje over? Ja. Ja. Dan zeg je, ja, maar... onprofessioneel. We maken ook, ondanks het feit dat we in een datagedreven wereld en economie zitten, vooral in de westerse wereld, we maken te weinig gebruik van onze meetcapaciteit. We zeggen dat we heel veel moeten doen, maar ja, als het niet meetbaar gemaakt wordt, ja, dan blijf ik nog steeds, wat we vroeger ook zeiden, van iedere communicatie-euro van een ondernemer is 50% weggegooid geld en 50% is effectief. Alleen niemand kan me vertellen welke 50% effectief is. Effectief was, dat weten we niet. Ja. Nee, terwijl we dat wel zouden kunnen, maar inmiddels vraag ik me af, willen we dat überhaupt weten? De vraag is of we inderdaad, als we het zouden weten, er ook iets mee zouden kunnen. De hele hoop dingen zijn niet beïnvloedbaar. Ja. En dat vond ik ook wel aardig aan een videootje wat je had voorgedragen. Ik had het al eens eerder gezien. Het gaat over leiderschap, het gaat over volgen en het gaat over het momentum waarin de hele groep in de gaten heeft wat er speelt. Ja. Kijk, we gaan natuurlijk toe naar een wereld waarin dat leiderschap onder druk staat. Ja. Hè? Alleen nog de Trumps komen hier doorheen, lijkt het wel. En de rest kunnen we al bijna niet meer serieus nemen. En terwijl er ook nog zoiets is als een coöperatieve manier van werken of een groep die samen voor hetzelfde gaat. Ja. Dus we gaan eens even kijken naar dat filmpje wat daar gebeurt. Daar zit ook commentaar bij. We laten niet het hele filmpje zien, maar toch wel een belangrijkste deel daarvan.
If you've learned a lot about leadership and making a movement, then let's watch a movement happen start to finish in under 3 minutes and dissect some lessons. First, of course, a leader needs the guts to stand alone and look ridiculous. But what he's doing is so simple, it's almost instructional. This is key. You must be easy to follow. Now here comes the first follower with a crucial role. He publicly shows everyone else how to follow. Notice how the leader embraces him as an equal. So it's not about the leader anymore, it's about them, plural. Notice how he's calling to his friends to join in. So it takes guts to be a first follower. You stand out and you brave ridicule yourself. Being a first follower is an underappreciated form of leadership. The first follower transforms a lone nut into a leader. If the leader is the flint, the first follower is the spark that really makes the fire. Now here's the second follower. This is a turning point. It's proof the first has done well. Now it's not a lone nut and it's not 2 nuts. 3 is a crowd and a crowd is news. A movement must be public. Make sure outsiders see more than just the leader. Everyone needs to see the followers because new followers emulate followers, not the leader. Now here come 2 more people, then 3 more immediately. Now we've got momentum. This is the tipping point and now we have a movement. As more people jump in, it's no longer risky. If they were on the fence before, there's no reason not to join in now. They won't stand out, they won't be ridiculed, and they will be part of the in crowd if they hurry. And over the next minute you'll see the rest who prefer to stay part of the crowd, because eventually they'd be ridiculed for not joining. And ladies and gentlemen, that is how a movement is made. Nou, even een mooi levenslesje over leiderschap. Wat kunnen we hieruit concluderen? Is dit iets wat in jouw dagelijkse leven voorkomt? Nou, laat ik het zo zeggen. Je zou het niet willen, maar ik ben graag altijd die eerste. Oké. Want, kijk, die eerste doet iets. Ja, en dat doet hij uit zichzelf, omdat hij vindt dat hij het moet doen. Zo heb ik dat ook. Maar als ik dat niet breng, is er niemand die dat op een gegeven moment ook kan overnemen. Dus iemand moet die grenzen over om dingen te doen. En die rol heb ik wel graag. Een beetje ook confronterend, dat vind ik wel leuk. Maar kijk, als je het over leiderschap hebt, kijk, die tweede gast, dat is natuurlijk waar iedereen het over heeft. Hè, want deze video is ook al miljoenen keer bekeken en dergelijke. En wordt in allerlei sessies gebruikt en ook iedere keer opnieuw anders uitgelegd. Hè, dat vind ik ook leuk. Iedereen heeft zijn eigen interpretatie, wat hij daarin ziet. Maar voor mij is het in elk geval, kijk, hij of zij die mij onder de arm neemt en zegt van potverdomme Rob, die innovatie van jou die is interessant en dat gaan we doen en noem maar op. Ja, die gaat het natuurlijk doen. Maar dat is hetzelfde als je ook met veel start-ups, het gaat dan vanuit passie of vanuit idee, beginnen ze daarmee. En dan komt er of een DSM of er komt een Accenture of wat dan ook, die nemen dat idee over. Zij zijn de leider en zij kunnen het kapitaliseren. Ja. Ja, kijk, dat is natuurlijk, wij praten natuurlijk ook over mensen zoals een Elon Musk en dat noemen we allemaal op. Maar Elon Musk is niet van alles de oprichter geweest. Hè? Hij is het nooit geweest van PayPal, want daar was hij een van de zoveelste en daar was hij naderhand. Het wordt wel zo geschreven, ook om een beetje te framen, maar daar zijn we natuurlijk als communicatiemensen heel erg goed in. Maar kijk, dat hij, en naast het feit dat hij zelf ook aangeeft, hij is Asperger, dus hij is een stevige autist, en dat hij misschien ook nog wel andere dingetjes heeft, is het natuurlijk ook een hele slimme gast. Ja. En hij weet dat ook op een dusdanige manier te brengen. En ik heb misschien die slimmigheid te weinig gehad of gebruikt. Who knows? Ik vind het trouwens ook niet zo spannend. Maar wat wel belangrijk is als wij geen mensen hebben die door de norm, wat wij met z'n allen bedenken, ik vind het ook zo'n schuur woord, het nieuwe normale of terug naar het oude normaal. Nee jongens, de norm is die we iedere dag opnieuw met elkaar afspreken wat we acceptabel vinden of niet. Ja. En die norm verandert volgens mij iedere dag. Ja, maar dat is natuurlijk het verschil tussen degene die verlangt naar een nieuwe balans en degene die verlangen naar het vertrouwde, laten we maar zeggen, de comfortzone waarin alles bepaald is. Dat is wel zo, maar ik weet nog goed, ik was bij een dochter van mijn ex-vriendin die zei, oh ja, iedere keer met vroeger. Ik zeg, ja, vroeger toen ze Koe met lange oe schreven. Die verlangt nou naar het vroeger van nog geen jaar geleden. Ja. Dat ze kon feesten en doen. Dus we hebben wel allemaal iets met vroeger. En ik denk dat dat goed is, want dan haal je ook, punt 1, je haalt daar je positieve herinneringen uit. Want
anders komen we ook niet tot de uitdrukking, hè? Vroeger was alles beter. Maar ik denk wel dat je, nou sterker, ik vind, als iedereen recht heeft op een vroeger, hebben we nog veel meer recht op een vandaag. Want we hebben inmiddels ook geleerd dat morgen, dat was in de economische crisis in 2008, dat alle econometristen zeiden, zo gaat het gebeuren. En zo ging het dus niet gebeuren. We hebben het een paar jaar geleden gehad met de blockchain technologie, van dat we zeiden, de uitstervende beroepen. Daar hebben, ik weet niet hoeveel mensen daar lezingen over gegeven hebben, trendwatchers, nou, dat is een speciaal soort volk in mijn ogen dan. Die zeggen ja, en de accountant die sterft uit en de juridische adviseur sterft uit en die kunnen alles op basis van blockchain technologie vastleggen. Volgens mij hebben we nog steeds... Ze zijn allemaal gebleven. Ze zijn allemaal gebleven. Ja. En er zal wel iets veranderd zijn. Hopla. Maar feitelijk is het niet veel anders. En ja goed, ik ben hier nou als Heerlenaar te gast in Maastricht. Maar Maastricht was in de jaren 80 het speerpunt van de technologische ontwikkeling in Nederland. Misschien wel in Europa. We hadden toen een 3-weg kabelprogramma. Dat heette dat was het kabelnet. Dat was een combinatie. Ja, dat was de combinatie tussen Kerkrade, Heerlen en, Heerlen, Sittard en Maastricht. Kerkrade en Maastricht. Kerkrade, Heerlen, Maastricht. Waarbij we digitaal konden we ons restaurant reserveren hier bij Maastricht Culinair, geloof ik. Daar waren aangesloten restaurants. Het meest interessante ding. Ja. En als ik heel eerlijk kijk, dan zeg ik van, dus sinds 85, we zitten nu in 2021, ik kan nog steeds niet meer doen als met mijn smartphone, het device is iets anders, maar met mijn smartphone een restaurant reserveren in Maastricht. Ja, je hebt een hele hoop van dit soort, laat ik maar zeggen, confronterende waarnemingen, heb jij ondergebracht in een reizend circus. Tenminste, dat is een beetje wat ik eruit destilleer. Het reizend circus is nog heel anders. Een reizend circus is ontstaan eigenlijk 2010. Toen we met een paar gasten in gesprek, zeg maar collega-ondernemers in gesprek waren. En toen ben ik op een gegeven moment gevraagd om een lezing te geven over wat ik noem social media behavior. Ik had toen al geen zin om te gaan communiceren over social media gedragsregels, want dat vond ik toen al nonsens en dat vind ik nog steeds. Maar ik had het meer over social media gedrag. Van waarom doen de mensen online de dingen die ze doen en wat vinden wij daar dan van? Of je er überhaupt wat van moet vinden. Dus ik heb toen eens een college gegeven, dat was een open college op de Zuidhogeschool toen de tijd in Sittard. En dan had ik ook wat zakenvrienden had ik uitgenodigd van jongens kom eens in die zaal zitten en als je mee wil doen, mee. En we hadden eigenlijk binnen no time hadden we die hele groep studenten, die normaal gesproken een attentiecurve hebben bij zo'n hoorcollege van nou, na 5 minuten haal ik de bak met nasi wel eens naar voren, want het is een verplicht kunstje van 2 uur. Maar die deden mee. Ja. En we gingen er ook wel, ik hou wel van gestrekte beenmarketing, als je toch over een vorm van marketing hebt waar zo'n voorvoegsel voor zit. Dus we gingen er ook radicaal tegenin en alles wat ze zei, en waarom dan? En wat vind jij dan? En noem maar op. Maar ook sturen richting, en dat is dus best confronterend, wat ik vind wat we meer moeten gaan doen, is de dialoog met elkaar voeren. Dus niet discussie, waarbij iemand de winnaar is en de rest meegaat of zich verliezer voelt, maar de dialoog. En de dialoog betekent dat je met elkaar in gesprek gaat en per definitie ervan uitgaat dat de ander een andere mening heeft. Maar die zul je wel moeten respecteren. Maar als je niemand de vrijheid geeft om zijn of haar mening te uiten en te vinden wat zij of hij vindt, kom je geen meter verder. Ja. Want dan zie je in heel veel ontwikkelingsprocessen dat het verzandt in, we moeten maar weer, we moeten overeenstemming bereiken. Nou, dat niet altijd nodig is. In de Tweede Kamer zie je natuurlijk doorlopend dat die standpunten helemaal verhard zijn en dat er helemaal geen invloed op elkaar is. Er zal ook nooit iemand zeggen van gods, het gezichtspunt wat je nu schetst, dat geeft mij weer nieuw licht. Nee. Dat is daar nog nooit gebeurd volgens mij. Ik denk dat het ook een beetje inherent is aan die positie daar. Ja, maar dat is wel wat je in onderwijs bijvoorbeeld heel erg nodig zou hebben. Dat je samen elkaar inspireert in het verder komen van het totaalbeeld. Want een van de dingen die jij ook zei, dat is, hebben jullie in de gaten dat het programma dat jij hier krijgt voorgeschoteld op deze opleiding, is geconcipieerd enkele jaren geleden, 3 jaar geleden, met de kennis van toen. Ja, laten we heel eerlijk zijn. Als je een boek koopt, dan moet je ervan uitgaan dat het boek over het algemeen een jaar eerder geschreven is.
Ook met de kennis van een jaar eerder. Nou, dan krijg je het productieproces, dat moet gepubliceerd worden. Noem maar. Dus feitelijk wat in een boek staat is oud nieuws. Oké, de wet van Pythagoras die is een paar duizend jaar eerder bedacht. Dus nou, dat vind ik dan nog wel gesneden. Maar als je het over visies hebt of over feiten, ja, dan is je feitenkennis op het moment dat je boek koopt, is gewoon achterhaald. Want je hebt nieuwe kennis. Kijk, als je in 2008 een economieboek koopt, dan kon je ervan uitgaan dat het niet klopte. Want met de crisis van 2008, 2013 hebben we nieuwe inzichten gekregen in hoe een economisch bestel er ook uit kan gaan zien. Ja. En ik heb altijd tegen studenten gezegd, ben nou kritisch. Stel nou vaker, en zo ben ik trouwens ook opgevoed, of zo heb ik mezelf eigenlijk een beetje opgevoed. Het viel mij op, en dat waren door allerlei observaties, dat we heel snel tegen kinderen gaan zeggen, hou nou eens op met waarom. Oh, waarom is dit? Waarom? Hou nou daarmee op. Terwijl, als ik niet vraag aan jou, waarom wil jij dat ik die vraag beantwoord? En waarom wil jij dan die informatie hebben of wil je dat gaan doen? Komen we niet verder. Dan is het heel oppervlakkig, ja, omdat het zo hoort. Of, ja, we hebben ergens gelezen dat dat werkt. Ja, maar waarom zou dat dan werken? Dus als we nou zelf meer het kind blijven, en ja, dit is misschien de beste manier om te beschrijven, blijf nou meer kind, blijf nou steeds meer waarom vragen, en misschien tot vervelends toe, maar van de andere kant, er is een methode, en die heet volgens mij de TRIS-methode, Russische wetenschappers hanteren dat vaak, om te kijken of iets of een vinding patentwaardig is. En er horen dan 24 elementaire vragen bij. Als je daarin door kunt vragen, kom je uiteindelijk tot het momentum, ja, het is patentwaardig of niet. En dat soort, noem ik maar even voor mij, kennisballonnetjes, dat zijn voor mij ankertjes, om ook te zeggen van, ik ga die confrontatie opzoeken met die mensen die zeggen van, ja, maar we doen dit volgens, ik noem maar eens iets, het business modeling canvas van Oosterwalder. En we gaan er met z'n allen, allerlei andere modeling canvases ervan afleiden, want dan kun je weer €1000 voor een cursus vragen van een paar uur. En joepie. Ja, daar heb je veel van gezien en ik word er veel genoeg van. Het meest ergerlijke is misschien wel PowerPoint. Er is een cartoon waarbij de duivel aan zijn tafel zit en er zo'n andere Satan-achtig type daar staat daarbij. En dan zegt die duivel, bedenk nou eens echt iets wat tergend is voor de mensheid. Iets waar ze echt, wat kwelling betreft, door niets wordt overtroffen. Ja. En dan zegt die Satan die daar zo'n beetje staat, die zegt, PowerPoint, vraagteken, onder het motto van... je kunt het bijna niet erger maken. En je hebt daar een grappig filmpje voor aangedragen. Ja. In de communicatiewereld roleert dat natuurlijk al een poosje. Maar we laten daar eens een hapje van zien. Om te kijken hoe deze Belgische meneer met PowerPoint afrekent. Het is erg grappig. Er was geen PowerPoint, maar er werd goed gesproken toen. Weet je dat? Je kunt dat goed zien aan de speeches. Gelijk die van Martin Luther King. Die mens stond daar voor 250.000 man live te spreken. Juist met een micro. 250.000 man met een micro. Die mens stond daar. Spreken met impact was dat. Dat was I have a dream. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meanings of its creed. I have a dream. 250.000 man gekluisterd aan zijn lippen. Een en al bezieling. Stel dat die mens, Martin Luther King, nu zou nemen. En hij heeft zo'n cursus gevolgd, spreken met impact en PowerPoint. En die bedenkt nu zo, ah shit, ik moet morgen voor 250.000 man spreken, ik ga rap een PowerPoint maken. Wat zou er nog overblijven van die speechmens? Dat zou er zo uitzien. Welkom allemaal, ik ben Martin Luther King. Ze hebben mij gevraagd van iets te komen vertellen over mijn droom. Dus hier de agenda voor vandaag. Dus het gaat over mijn droom. De huidige situatie van de zwarten. De gewenste situatie van de zwarten. De voordelen van de gewenste situatie van de zwarten. Klik hier om titel toe te voegen. Dat klopt niet. Ik denk wel dat het nog zal lukken. Dus om jullie te overtuigen, hier de data van vorig jaar. Dit zijn ook de data, maar in 3D. Dat is beter. Dat kan in PowerPoint, dus dat is beter naar het schijnt. Dat zijn de data van vorig jaar ten opzichte van dit jaar. Dat is de gewenste situatie ten opzichte van vorig jaar en dit jaar. Dat is het verschil tussen de gewenste situatie van vorig jaar en dit jaar.
Dat is ook een verschil. Maar ik weet niet wat dat is, ik krijg het niet meer weg. Dus dat is zo'n dubbellastige dingen zo. Ik weet het niet. En dan, waarschijnlijk is het niet meer duidelijk, dus hier de absolute waarden. Kun je het niet lezen? Hier een beetje groter gemaakt. En dan voor de volledigheid nog een tabel en een pijl. Voilà, dus, in mei. Dus dat zijn de belangrijkste dingen. Maar we moeten nog in actie schieten natuurlijk. Hier het actieplan. Dus hier zitten we rechtsboven. Dat moeten we samen nog doen. Dus wij samen. Dus, we kunnen al overgaan naar de samenvatting, mensen. Dus ik heb geleerd wat belangrijk is. Moet bewegen, geanimeerd zijn voor de aandacht. Dus het gaat over mijn droom. Dus dat moet bewegen. Dan de huidige situatie van de zwarte, zeer belangrijk. Gewenste voordelen draait rond, zeer belangrijk. Dus dat is puur voor de aandacht erbij te houden. Voilà. Ja, dat is een hilarische presentatie van die man. Hij rekent zo af met PowerPoint en hoe wij het gebruiken. Maar het is wel realiteit, helaas. Ja. Ik word zo moe, dan krijg ik... Er zijn bedrijven op een gegeven moment die zeggen, ja, we willen even dan met u praten. Nou, beginnen ze met een pitch. Ja, dan zeg ik zal even mijn scherm delen. En ik krijg dat soort geneuzel met 26 regels tekst, met allerlei afbeeldingen. Nee, what the fuck man, denk je nou... Ik zeg het ook wel eens tegen collega's van mij, ik zeg, jongens, als je toch een afspraak met iemand hebt, het eerste wat je doet, google die persoon nou even. Ja. Dan weet je wie het is, dat scheelt je al die tijd met al die voorstelrondjes. Maar soms zit je gewoon met 10, 12 mannen in een gesprek en krijg je 10, 12 keer een voorstelrondje. En vooral... Misschien heeft het ook te maken met mijn mindset, ik weet het niet, maar ik word gek dat ik 12 YouTube-filmpjes moet gaan kijken. Want dat is eigenlijk het effect wat je hebt bij Teams, Zoom of wat dan ook. De meeste, ik heb mijn camera uit, kijk helemaal naar het beeldscherm, ik heb mijn oortje en ik luister. Ik kan eigenlijk wel zo beter werken, maar ik word echt gek van 12 YouTube-filmpjes tegelijk. Nee, maar de communicatiewereld is ook van het ene slop in het andere geraakt. We hebben natuurlijk, de PowerPoint is wel ongeveer de grootste dooddoener die er is. Ja. Zeker als je ziet wat er aan presentaties voorbij komt. Ja, dat is allemaal killing tot en met. Maar... in de communicatiewereld verandert ook de hele tijd van alles. Dus mensen komen ook steeds meer tot het inzicht dat dit het niet is. Er komen weer nieuwe vormen. Het wordt steeds pitchachtiger, het wordt korter. En, ja, ik weet niet. Eerlijk gezegd, Jean-Paul, ik geloof niet dat het allemaal verandert. Er zijn natuurlijk... Nou, laat ik het zo zeggen. Kijk, communicatie is communicatie. Dat is tussen één of tussen twee personen. Dan moet je nog steeds afstemmen. Hè. Dat is in relaties zo. Hè. Komt over wat ik bedoel. Hè. Van schat, ik ben vanavond later. En je hebt zo'n gezicht tegenover je. Dan weet je dat je iets verkeerds hebt gezegd. Ja. Meestal weet je niet wat je verkeerd hebt gezegd. Maar je hebt iets verkeerd gezegd. Dat weet je wel. Nou, heb je net dat je een groep gaat toespreken. Zul je toch moeten kijken van of die groep snapt wat je bedoelt. Tegenwoordig zijn we... tevreden als het is van, ja, dan vragen we via een of ander toeltje, hè, dan vragen we van, ja, was u geïnspireerd? Nou, komen we allemaal naartoe, meneer Oostdam of meneer Toon, ontzettend inspirerend verhaal. En ik heb nog eens een tijd gehad dat ik dacht van, weet je wat, dan vraag ik, wat ga je dan anders doen? Hoe bedoelt u? Dus inspiratie is hetzelfde, of geïnspireerd worden is hetzelfde woord als, zoals we vroegen, hey, Jean-Paul, is het? En doorlopen, want in godsnaam geeft geen antwoord. Ja, of het is alleen maar entertaining gebleken. Ik vond het leuk wat je vertelde. We gaan over tot de orde van de dag en vooral niks veranderen. Ja. Maar als je kijkt naar communicatie aan zich, ja, kijk, we hebben nou COVID achter de rug, het is er nog steeds. Ja, ik kan er niks aan doen. Dit heeft mij vanaf dag 1 geschuurd toen ik zag hoe mijn overheid communiceerde. Ja. Want het is natuurlijk, ja, je wordt al... Nou, laten we eerlijk zijn. Als we het over communicatie hebben, ik denk niet dat een echte communicatieprofessional het woord ommetje heeft bedacht. Het komt van meneer Rutte, denk ik, of niet? Ja, vast. Ja. Maar dan stop je toch gewoon met je vak of om te werken voor zo'n opdrachtgever. Want ja, het woord ommetje of blijf zoveel mogelijk binnen. Ja, volgens mij zijn dat precies de dingen waar je net iedereen zijn eigen uitleg aan kan laten geven. Dus volgens mij kun je daar geen beleid op maken. Maar ik ben nooit crisiscommunicatieprofessional geweest en dat zal ik waarschijnlijk ook niet worden. Nee, nou, maar van crisissen weet je wel alles af. Ach ja. Misschien niet communiceren daaromheen, maar je hebt wel toch wel een groot debakel beleefd. En misschien dat je dat toch even voor ons kunt samenvatten. Want
Ik noem het Ja, ja. even kort. Ja. Met één woord heet Ja. het een faillissement, maar het zat toch ingewikkelder in elkaar dan dat, denk ik. Ja, het zit iets. Ik heb heel veel heb ik al gedeeld, dus ik wil er ook niet te veel over uitweiden. Maar het is eigenlijk zo dat doordat ik slechte afspraken heb gemaakt toentertijd, dan praat ik over 2007, 2008, met mijn toenmalige leverancier of met mijn toenmalige opdrachtgevers. Ik in de crisis die in 2008 begon, eigenlijk even op hold werd gezet qua activiteiten, dus ik had geen omzet. Mijn toenmalige bank, dat was toen nog mogelijk, verhoogde mijn ondernemerskrediet naar €90.000. Ik had geen BV nodig, was allemaal niet nodig. Ik had, en toen, ja, moet ik even kijken, ja, want ik moet wel alles een beetje goed vertellen. Toen was het zo dat mijn klus niet doorging, dus toen had ik geen opdracht, definitief niet. Ja, en een week later begon mijn andere bank het ondernemerskrediet op te eisen. Oh ja. Ja, dat is dan, nou ja goed, daar kun je dan nog wel een beetje uitkomen, want dan denk je dat is één schuldeiser. Nou, dan komt op een gegeven moment, toen was ik nog verwikkeld geraakt in een faillissement waar ik aandeelhouder was en de enige was als natuurlijk persoon. Die andere BV's die gingen allemaal als aandeelhouder failliet, dus die volledige schuld kwam op mijn nek te zitten. Oh ja, Ja, en dan is het op een gegeven moment, dan praat je al bijna over, even kijken, 90, bijna 200.000, dik €200.000 of €250.000, dan gaat het hard. Ja, de bank volgt gewoon de route naar degene waar ze het nog kunnen halen, juridisch, Ja, en die krijgt de volledige last op. Kijk, en natuurlijk probeer je, en dan krijg je wel iets, en daar heb ik in der tijd nog steeds trouwens, geef ik er af en toe wel wat lezingen over. Dan krijg je wat je noemt het vluchtgedrag. Want je zakenvrienden zijn, omdat je niet meer in zaken zit, heb je die vrienden ook niet meer. Dan krijg je dus echt van, en ik heb dat meegemaakt hoor. Maar goed, dat is ook eens een keer hier, ik weet die directeur die toen met die hier is een woningbouwcoöperatie. Oh, meneer Van Zeilberg of... Ja, nou ja, die werd ook op een gegeven moment door iedereen met de nek aangekeken. Ja. En dus dat effect maak je dus dan echt mee. Dat is, want dan ben je niet alleen dan ben je echt eenzaam. Dan voel je je echt een paria. Ja. Dus dat soort effecten maak je mee. Maar je gaat vluchten, je gaat duiken, de Belastingdienst komt met een brief, CIB komt met een brief, de zorgverzekeraar komt met een brief, je hypotheekverstrekker komt met een brief, je bank komt met een brief. Je zakelijke bank komt met een brief. En op een gegeven moment gaat de voordeurbel natuurlijk ook een keer. Daar gaat de voordeurbel, daar komt er een deurwaarder. Nou, die krijgt dan of meestal incassobureaus. Toen de tijd ging het ook nog zo van, dan plakten ze gewoon een brief op je voordeur, hè, van aankondiging executieverkoop, hè, zodat de hele straat dat ook kunt zien. Lekker. Dus en jouw partner, die zag dat ook gebeuren? Of die... Nou, ik was in 2008 was ik gescheiden. Een vriendin die ik toen de tijd had, wilde ik eigenlijk vrijwaren van dit soort dingen. Dus dat was ook een van de redenen waarom we toen de tijd niet zijn gaan samenwonen. Dus alle shit kwam eigenlijk op mijn adres binnen en zij werd daar niet mee lastiggevallen. Maar het was natuurlijk wel dat impact had ook op je relatie. Hè? Want kijk, op een gegeven moment als je zegt, ja, we gaan leuke dingen doen, en die tijd heeft ook zo meegemaakt. En op een gegeven moment is, ja, lieve schat, ik vind het wel leuk, maar ik kan geen €50 betalen voor een rondje in de kroeg. Ja. 1 keer is dat niet erg, maar als je dan nog zegt, ja, ik kan niet met je mee op vakantie, want ik heb het niet, dan wordt het moeilijker. Accumuleert. Ja. En ja, goed, dat heeft dan ook geresulteerd dat je op een gegeven moment daar ook niet in verder gaat. En moet ik zeggen, ik heb ontzettend goede herinneringen aan niet alleen mijn getrouwde leven, maar ook mijn leven met haar. Maar op dat moment is het wel zuur, omdat je zit emotioneel, en ik dacht dat ik de enige was, maar ze hebben er zelfs al onderzoek over gedaan. De stress die je krijgt als je in schulden zit is zo ontzettend hoog. Ik ben pas recent erachter gekomen dat dat ook mijn brein heeft beïnvloed. Kijk, ik ben nog steeds creatief en ik kan nog steeds snel schakelen en noem maar op. Ik krijg het alleen niet meer op papier. Nou ja, goed, als je dat dan weet van jezelf, dan kan ik zeggen, we hebben het zelf ook al eens een keer gehad. Zo'n Paul, luister, dit is mijn idee, maar jij moet het op papier zetten, want dat lukt me niet. Ja, we hoorden Rutger Bregman het slechte nieuws verkondigen dat iemand die in enorme schulden zit en daar zich zorgen over maakt, die IQ zelf zou dalen. Ja, Rob, het is geen goed nieuws voor je, maar je bent er inmiddels doorheen gegroeid, dus daar maken we ons maar goed, kijk, van de andere kant, doordat ik en geen relatie heb en geen kinderen heb
heb ik wel een groot voordeel over, en vergis je even niet, hè, we staan nu aan de vooravond van heel veel onder andere ZZP'ers die toeslagen hebben gekregen. Ik geloof vanaf 1 oktober heb ik begrepen gaan die regelingen niet meer door. Ja, de Belastingdienst wil zijn centjes wel zien, hè? En er zijn heel veel looncompensatieregelingen geweest. Dat betekent dat je daar ook nog inkomstenbelasting over moet gaan betalen. En, dus ik hou eerlijk gezegd mijn hart vast. Want aan de ene kant, die ondernemer, ja jongen, die ondernemer die is natuurlijk wel op dit moment geholpen, maar moet straks met mensen praten die één ding niet weten. Hoe zit een ondernemer in elkaar? Ja. En die zullen misschien wel een cursus krijgen, maar goed, bij mij was mijn eerste frustratie dat ik gewoon een juffrouw had van, weet het, 26, 27 jaar, die begon te kijken van, heeft hij 350.000 euro schuld? Oh, hoe kan dat dan? Dus ik was er meteen gecriminaliseerd om het zo maar te doen. Gelukkig zal het nu wat beter zijn, maar we krijgen nog heel veel mensen die heel snel geholpen moeten worden. Ja. Want één ding, en dat kan ik iedereen, met name bestuurders, op hun hart drukken, zorg er nou voor dat die schuldenproblematiek, met name bij die ZZP'ers en die ondernemers, zo snel mogelijk getackeld wordt. Tijdig wordt ingekapseld. En dat die mensen verder kunnen. Ja. Want ik ben van 2008, het is nu 2021. En nee, je hebt alle tijd genomen en ook gekregen, hè? Ja. Dus om jezelf erop in te stellen, van hoe ga ik hiermee om? Want je hebt die schuld, die is er nog steeds. Je hebt dat gewoon ook aanvaard en gezegd van, ik los het niet op, zo, op de manier zoals het vaak bij schuldsanering gaat, maar ik ga gewoon weer aan het werk. En ik zorg dat... Nou, het zit iets anders in elkaar. Ik heb gewoon de reguliere traject gevolgd, hè, van je krijgt op een gegeven moment, je krijgt hulpverlening. Dan kom je bij een kredietbank, praat ik over 2013. Dus ik heb, 2012. Dus ik heb dat hele traject wel gevolgd, maar toen, omdat ik zakelijke schulden had en een belastingsschuld had, werd ik door de rechter niet toegelaten tot de wet schuldsanering natuurlijke personen. Toentertijd kreeg je in Nederland een jaar straftijd. Dat betekende dus, mocht je een jaar lang geen beroep doen op schuldhulpverlening of wat dan ook. Dus toen die uitspraak eind 2015 kwam, begin 2016, toen heb ik een jaar kunnen nadenken. Ik had gelukkig een baan voor 3 dagen in de week. Die heb ik trouwens nog steeds. En toen heb ik op een gegeven moment zei iemand, ja Rob, dan kunnen we dat proces weer opnieuw opstarten. En toen ben ik bij een advocaat geweest, die was erin gespecialiseerd. En die begon met een heel verhaal. En dan moest ik weer documenten en weer dit en weer dat. En dacht ik, jezus jongens, maar ik heb eigenlijk geen zin meer om weer 3 jaar door dat hele traject te lopen. Met de kennis die ik toen altijd had. En toen zei ik tegen die advocaat, en als ik nou niks doe? Dan zei hij, ja, als je niet meer ambieert om een auto te hebben, verre vakanties te maken, hotelovernachtingen, horloges, eten, kostuums of wat dan ook. En u bent tevreden met uw inkomen beneden beslagvrije voet. Dan krijgt u 1 keer per jaar nog een brief van een deurwaarder, maar er valt niks te halen, dus... Daar hoef je niet op te reageren, ja. En toen dacht ik, wow, dus dan heb ik alle rust. En ik ben toch alleen, dus ik heb niks meer met status, wat ik vroeger natuurlijk wel had. Ik doe dat. Ja, dat is eigenlijk het keerpunt. Dat is eigenlijk mijn mentale... Waar ook je hele leven een andere draai heeft gekregen. Toen heb ik alles omgegooid. Ja. Toen heb ik ook gezegd, weet je wat, dit is mijn nieuwe 100%. Ja. En ja, dat heeft me eigenlijk alleen maar goeds gebracht, want zoals ik nou vandaag bij jullie een wijntje krijg, dat is feest. Dat is voor mij een goede reden om jou nog even wat bij te schenken. Want dat, nou, dat mag. Ik heb trouwens, het is een Primitivo, dus... Ja, dat is speciaal voor jou in huis gehaald. Favoriete rode wijn. Dat je hiervan hield. Maar, dus... En ik wil niet zeggen dat andere mensen zo moeten leven als ik, want... ja, ik ben geen predikant of wat dan ook, of ik wil niemand overtuigen. Maar mijn leven, zoals het nu functioneert, ik kan niet beter hebben. Ik heb het maximale wat ik kan realiseren. En dat is gaaf. Maar je hebt ook oplossingen gevonden voor allerlei dingen die in de samenleving niet handig zijn ingericht voor iemand die op dat... Want je leeft in feite op een bestaansminimum. Of is dat wat... Ja, nou, kijk, er zijn een paar dingen waar je rekening mee moet houden. Kijk, bestaansminimum, dat is een norm in Nederland. Maar dan zie ik wel, dan praat ik wel eens met
Ik heb een paar van mijn collega's wel eens geholpen met gewoon van die brainstorm sessies. Ja, ik moet mijn huis houden. Ik zeg, waarom moet je een huis houden? Wat moet je ermee? Het zijn stenen, status, niks. Het kost alleen maar geld. Verkoop die kit. Ja, ik moet een auto houden, dan kan ik nergens komen. Want? Ik doe alles met openbaar vervoer. Of ik loop of ik fiets. Ja, als je erover gaat doordenken, dan heb je overal een antwoord op natuurlijk. En dan krijg je ook alles opgelost. Dat heb ik kunnen doen. Ja. Ik heb ook een topwerkgever, hè, want die 2 bazen van mij, die mannen, die draag ik echt op handen, die zijn super. Maar de essentie van het verhaal is, je moet keuzes maken. Want kijk, hoe je het wendt of keert, ik ben verantwoordelijk voor de gevolgen van mijn handelen vanuit het verleden. Dan moet ik dus ook die lasten dragen. En ik hoef, kijk, dit zijn sneakers, die komen made in China, bought in Egypt, heeft mijn broer meegenomen voor vakantie. Ja, toevallig staat er dan Converse op, dus het zal ook nog illegaal zijn, dus sorry voor de sluikreclame. Maar ik loop. Ja. En zo heb je, dus dat je enige paar? Nee, zo zal het niet gaan. Ik heb nog wel een paar dingen. Wel wat army boots en dergelijke. Maar ik loop, dat is toch het enige waar het om gaat? Ja. Maar moet ik dan zeggen van, hier moet dan een hele litanie, sowieso vind ik dat, ja, maar goed, dat zijn we niet. Kijk, ik vind het ook een leuk t-shirt trouwens, maar ik maak de reclame voor Fuck Up en voor Fuck Up Nights. Maar er zijn mensen die dragen hier gewoon compleet, die zeggen dan van, nou ik betaal €400 voor een t-shirt, er staat er zo'n grote merk op. Ja. Ja, jij en ik weten van, ja, maar vroeger kreeg je daarvoor betaald om met reclame te lopen. Ja, nee, dat is niet meer. Het is tegenwoordig omgekost, je betaalt veel te veel geld. Ja. Toch? Ja, je hebt helemaal gelijk. Dat is zo. Ja. Dus je bent dat anders gaan zien. En je hebt ook nog een aantal, ja, laat ik maar zeggen, in je omgeving mensen zover gebracht dat ze weten hoe ze jou op een makkelijke manier kunnen helpen. Ja, nou kijk, enerzijds is het altijd van, ik heb, maar goed, dat is misschien een beetje zwart-wit, ik heb of een vibe met je of ik heb geen vibe met je. Heb ik een vibe, dan doe ik alles voor je. Ik vind dat ook, dat moet niet van 2 kanten. Als ik een vibe met jou heb, ik doe dat voor je, ik help je. Ja. Nou, dan zijn er andere mensen die zeggen van, hey Rob, kom mee, we gaan een keer uit eten. Of, dat vind ik leuk, want dat is een extra feestje. Ja. En zo heb je een kleine kring van mensen om je heen die enerzijds je situatie kennen, je anderzijds niet zielig vinden, want dat is het laatste wat ik wil, dat ben ik ook trouwens niet. Maar vergis je even niet, ook de mensen die kijken of luisteren, ik ben alleen, niet eenzaam, ik ben alleen, dus ik heb niet een paar kinderen in mijn nek hijgen. Ja, ik wil nieuwe Nike's. Studeren. Ja. Dus ik hoef niet te voldoen. Ik zeg gewoon eens tegen zakenvrienden van mij. Luister, hou op met proberen te voldoen aan de onuitgesproken verwachting van de maatschappij. Ja. Zolang als ze niks tegen je zeggen, hebben ze ook geen verwachting. Hou daar dan ook mee. Leef gewoon. Nou, wat heb je meneer? Kijk, soms heb ik een situatie, dan zeg ik van, nou, ik wil wat extra's doen. Nou, pak pasta, kost, als je een beetje slim inkoopt, 79 cent. Potje pesto kost ook 79 cent. Bij elkaar opgeteld, mijn IQ laat me dan af en toe in de steek, maar is €1,58. Oké. 500 gram pasta, 100 gram per dag, is 5 dagen eten. Ja. Het is geen topmaaltijd, maar ik verhonger niet. Dat kan gewoon. Maar als je in de financiële shit zit aan de ene kant, dat je niet weet hoe je de deurwaarders en dergelijke van je deurmat moet houden. En aan de andere kant toch vindt aan de buitenwereld om, ik noem maar eens iets, ik noem het tegenwoordig die thuisbezorgd maaltijden, ik noem dat de IKEA-maaltijden. Dan krijg je een paar dozen geleverd met een gebruiksaanwijzing en dan kun je toch op sterrenallure eten. Als je daarmee doorgaat, omdat je vindt dat je dat verplicht bent aan je goede gemeente, ja, ben je ook verkeerd bezig. Kijk, de illustratieve tips, toch wel. Ook voor mensen, niet alleen tips, maar ook gewoon zienswijze om eens even voor jezelf een rekenschap te nemen van in hoeveel kubieke meter woon ik nou eigenlijk en wat moet ik hier als warm stoken ieder winterseizoen en voor wie doe ik dat nou eigenlijk allemaal? Of, er is een enorme grote groep leeft alleen, hè? Dus mensen die een huishouding alleen hebben, al hebben ze dan misschien wel of niet een lat. Altijd op zoek gaan naar een appartement wat niet op de bovenste verdieping ligt en niet op de onderste verdieping, maar wat omsloten is door andere appartementen. Oh, zo ja, dan hoef je niet te stoken. Ja. Ik stook niet. Oké, zo heb je dat gedaan. Dat is geniaal. Nou heb ik ook nog. Ik ben de jongste in een complex waar mensen boven de 50 mogen wonen, dus dat scheelt dan wel.
Maar ja, die mensen, stoken. Die stoken. Ja. En die hebben altijd de deuren dicht, dus die stoken goed. Ja, en dat kan kan maar naar één plek toe, dat is naar jouw appartement. Ja, dus daar komt het dan terecht. Die verwarmen mij, dus dat is 1. Nou, ja, geweldig. 2, ben je bewust van je omgeving? Kijk, ik heb natuurlijk in de afgelopen jaar heel veel gedaan op social media, met veel fotootjes en dergelijke. Ik vind het ook altijd geweldig om mensen een rad voor de ogen te draaien. Maar wat heel belangrijk is stop nou met het maken van foto's. Kijk eerst eens wat je ziet. Ja. Ja, we hebben daar één foto van. Ja. En dat is een foto van dat plein. Ja. Daar zit jij aan een plein in Italië, is het geloof ik of niet? Ja. En daar heb je deze foto gemaakt. Ja, ik vond het een geweldige foto, want dat een beetje richting communicatielijn. Dan zou ik nou 2 teksten erbij kunnen zeggen. Italië op het midden van de dag, tijdens corona en de lockdown. Zo ziet het er wel uit, ja. Dit is gewoon, dan heb je meteen een triest beeld. Vooral als ik het nog zwart-wit zou maken, is het nog triester. Ja. Maar dit is gewoon de realiteit op een Italiaans plein, waar dan ook, bij 41 graden om 1 uur in de middag. Aha. Ze zitten allemaal binnen. Er is geen kat op dat hele plein niet te vinden, want ook die vlucht de kelder in. Want je brandt er gewoon vanaf. Ja. Dus, maar goed, dit plein is ook trouwens een van mijn favoriete pleinen als ik in Lecce ben. Waar ben je dan? In Lecce. Lecce is in het, zeg dat maar... klinkt melkachtig. Ja, nou, het is Lecce met 2 C's. Dus het is niet die andere Lecce. Ja. Dat weet ik niet trouwens hoe dat het schrijft, maar goed. Maar Lecce ligt in het diepe zuiden van Italië, in de hak van de Laart. Oh ja, oké. Is een oude barokke stad. En voor mij is dat iedere keer weer opnieuw als thuiskomen. Kijk, er zijn mensen, normaal ga je naar Lecce 2 dagen. Dan maak je zo'n tour, hè, dan heb je zo'n treintje en dan kun je naar musea, dan ga je naar de basilica bekijken. En, dat heet dan Piazza San Lorenzo, er zit zo'n Romeinse opgraving met zo'n arena. Nou, mensen kijken dan, maken foto's. Nou, geweldig. Maar ik ben al 10 keer geweest, maar ik heb een paar mensen daar ontmoet, die zijn inmiddels vrienden. Dus als ik daar aankom en ik loop op dat plein, dan zie ik altijd mensen die ik ken. En dat is of ik nou in Heerlen ben of ik ben in Maastricht. Er zie ook mensen die je kent. En even een kopje koffie doen, even kletsen, noem maar op. En de luxe die ik heb, natuurlijk ook dat heeft ook met een achtneming van mijn werk. Ik kan mijn laptop meenemen. Die laatste keer was die gesneuveld. Maar ik kan mijn laptop meenemen en kan gewoon mijn werk doen. Ja. Want 's ochtends tussen 7 en 11 of tussen 7 en 10 is perfecte tijd daar om even gewoon online al je werk weg te hebben. Toen ik jou belde voor deze aflevering zat je daar ook. Ik daar. Maar ik had het de eerste half uur niet in de gaten. Dus, nee, dus, maar dat heeft ook, kijk, maar dat is ook een van de dingen die ik geleerd heb. Door te zeggen van, ik heb de luxe, kijk enerzijds, ik ben, maar nogmaals, dat wil ik ook niet als dramatisch benoemen. Doordat ik al die stress heb gehad bij het begin van mijn financiële problemen en mijn schulden, heeft mijn brein een klap gekregen. Maar doordat ik 3 dagen werk en die 3 dagen kan invullen zoals ik dat wil, en dat ook kan in verband met mijn werk of met mijn vak, geeft mij dat heel veel ruimte. Dus ik heb, laatst zei een goede vriend van mij, je hebt een perfecte work-life balance. Ik zeg, vast. Ik vind het niet zo spannend, want voor mij is, ook dit is geen werk. Praten over mijn vak is geen werk. Bezig zijn met mijn vak is ook geen werk. Je krijgt er wel salaris voor, dat vind ik allemaal gesneden. En daar kan ik ook eten van kopen en soms wat andere dingen. Maar belangrijk is dat je de dingen die je doet, dat je je daar goed bij voelt. En natuurlijk ook in verband met mijn leeftijd kan ik ook zeggen, jongens, het is vrijdagmiddag 25 graden. Ik ga echt niet meer in een meeting zitten. Ja. Is ook een zinloze dag trouwens. Ik weet bedrijven als Medtronic bijvoorbeeld, maar er zijn andere bedrijven, zeggen al, probeer op de vrijdag geen meetings meer te plannen. Mensen zijn nog niet meer... offertes aanvragen op een vrijdag. Wat een nonsens. Ja. Ze moeten ze voor 4 uur hebben. Dus we zullen, wat ik hoop, wat we van deze tijd geleerd hebben, wat ik hoop is dat we met z'n allen eens een keer wat meer na gaan denken over van, wat willen we nou echt? Wat maakt ons echt gelukkig? Wat ik wel eens leuk vind is van, dan ga ik gewoon met blote poten door het bos lopen. Ja. Het grote voordeel is, 1, die voeten zijn er niet gewend. Dus mijn brein zegt iedere keer, wat voel je nou iedere keer? En dan ga ik eens kijken, trap je niet ergens op? Ja. Maar mijn brein staat stil. Ja, dus je prikkelt gewoon je eigen gedachten. We hebben daar ook wat foto's van jouw vrije tijd.
En die kunnen we dan misschien nog wel eventjes in een redelijk tempo laten passeren. Daar zie je veel van dit. Zand. Dit is wat ik nodig heb. Schoenen. Maar dit is het maximale wat je nodig hebt. Ja. Om te reizen heb je schoenen nodig en je hebt een rugzak nodig. Ja. Ja, en een hond. Ja, honden. Laika is de hond van mijn broer en zijn vriendin. Ik heb altijd zelf honden gehad, altijd Newfoundlanders. En mijn laatste hond was een grote Zwitser. Dat was eigenlijk mijn allergrootste kameraad. Die heeft me vooral in de moeilijke tijd het beste gesteund. Maar honden, herders, Newfoundlanders, grote Zwitsers, ja, grote honden zijn gewoon mijn favoriet. Kijk. Nou, Max voelt zich ook wel heel thuis bij jou, dus Ja, maar die is te daar klein. zal het niet aan liggen. En er staat, het is nog een foto van jou, ja, dit is je werk eigenlijk, hè, maar werk en passie, dat loopt bij jou ook allemaal door elkaar. Dit was... Maar ik zag ook een foto met je blote voeten in het bos, in een plas water, geloof ik, als ik me niet vergis. Hier, deze hier, ja, dat is toch wel tekenend voor wat je... Dat is hier in het Entiebos, denk ik, of niet? Ja, ik weet niet meer precies waar dat is, volgens mij. op de Ik weet niet waar het Bronsmerheim. is. Het kan Ja. Maar Ja. wat ik leuk vind, is... Om een idee te geven, laatst heb ik trapskelter gereden. Je hebt van die kinders, er zitten van die grote skelters. Nou, daar zit ik dan als 59-jarige, 60-jarige bijna. Op de trapskelter. Op de trapskelter. Ja. Dat is gewoon leuk. Dat is 2 persoons? Dat is een éénpersoons. Ik kan niet mee. Je kunt niet mee, dan moet je Dat ook een is skelter pakken. Dan gaan we samen... Maar Ja. weet je wat het leuke is? En dit is ook... Kijk, ooit heeft eens iemand tegen mij gezegd van, ja, je hebt van die uitdrukkingen met de poot in de klei hebben gestaan of zo. Of vroeger, ik weet vanuit de mijntijd, stront tussen de kolen uit of de kolen tussen de stront uit moeten schrapen. Weet je het allemaal van die uitdrukkingen hebben we al gehoord. Ja. Maar waarom doen we dat dan niet? Dus die ervaring, hoe is het? Ik heb voor mezelf wel eens gezegd, als je niet, in dit land, Nederland, en er zijn er mensen die vinden dat het slecht geregeld is, maar in dit land kan je niks gebeuren. Oké. Maar er is één ding wat je wel zelf moet doen. Dat is wel vertellen dat je in de shit zit. Op tijd. Dit gebaar, dat kennen we niet. Nee. Dat is handje ophouden. Maar als jij bereid bent, en ik heb dat zelf gemerkt, toen ik over mijn schaamte heen stapte en de rest van de wereld, en ik wist niet tegen wie ik het allemaal zei, vertelde, jongens, ik trek het niet meer, ik kan het niet betalen, ik kan mijn hypotheek niet betalen, mijn energierekening, mijn zorgverzekering. Staat er altijd iemand op. En dan is het maar die een aai over je bol geeft of een aai op je schouder. Of een poging doet. Ja. Of een glaasje Primitivo neerzet, dat maakt niks uit. De wereld is veel mooier als je je kwetsbaar opstelt. Ja. Maar wij leren onze kinderen carrière, Hard zijn carrière, en, ja. negens halen en zoiets. Ja. Waarom? Rob, wij zijn aan het einde gekomen van iets, we zijn al over de streep, ja helaas, maar we gaan ook nog een uur door, want we lopen zo meteen, lopen we even hier de wijk in en dan gaan wij heus wel ergens iets te eten krijgen. Ik heb jou een notitieboekje meegenomen, ik ben van de notitieboekjes, ik heb daar een paar strekkende meter van in mijn boekenkast staan. Dit is een hele grappige van Follow the Money. Erik Smit. Je kent Follow the Money, die ken je natuurlijk wel, hè? Dus, ja, ik ken Erik ook. Daar zitten nog de echte onderzoeksjournalisten overigens. Ja. Die zitten ook bij Vrij Nederland, bij de Groene Amsterdammer. Die zitten zelfs bij de Limburger. Die zitten zelfs bij de Limburger. George van Beek en Johan van der Beek, dat zijn natuurlijk de Limburgse kanjers op dat terrein. En de heren, hoe heet het ook alweer, van de Vriendenrepubliek. Heb je het boek gelezen ooit destijds? Van Joep Dome. Ja, Joep Dome en Langeberg, ja. Nou, ik wil wel dat je er wat in schrijft. Ja, dat doe ik straks, Dus vandaar, ik vond het een geweldig boeiend gesprek. Ik heb ook wel een hoop nieuwe dingen gehoord, want een aantal verhalen kende ik al, maar ook nieuw. En ik wil je daarvoor heel erg bedanken. Ja, dat was super. En ik wil ook aan de kijkers zeggen, jongens, wij hebben genoten hier. Ik hoop jullie ook. Volgende week zijn we er weer. Er wordt weer een goede spreker gezocht, of spreekster, of spreker, ja, een gast eigenlijk. En mag ik een suggestie doen? Dat mag altijd. Ja. Dat is wel gevaarlijk. Ja. Vince, je zult best kijken. Ken je Vince Meens? Vince Meens ken ik. Ja. Je moet wel naar Vince toe. Vince ga ik zeker eens eventjes kijken hoe hij fysiek ervoor staat en hoe dat dan gaat. Ja. Want wij hebben enorme beperkingen in onze techniek. Ja. Maar Vince, zonder meer, je zit op ons netvlies al een hele lange tijd. En we zijn ook erg met jouw lot begaan, want je maakt heftige tijden door. Daar ben ik van overtuigd. Die maakt nou een fysieke fuck-up mee. I know. Ja. Dus, maar het is wel iemand die we nodig hebben.
Dankjewel voor deze goede opmerking. We steunen Vince zonder meer, maar wij gaan in ieder geval volgende week terugkomen. En we hopen dan ook weer dat je kijkt. Dus voor nu tot volgende week. En Rob, dankjewel. Hey. Ja, saluti. Hè? Vriend, salut.